Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. Datum van vandaag is maandag 25 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Simons richt blik op investeringen, landbouw en toerisme tijdens werkbezoeken. President Jennifer Simons vertrekt woensdag voor officiële werkbezoeken aan Brazilië en de Dominicaanse Republiek. De bezoeken staan in het teken van economische samenwerking, landbouwontwikkeling, toerisme en regionale connectiviteit. Volgens het staatshoofd moeten de gesprekken bijdragen aan meer investeringen, betere handelsmogelijkheden en de verdere versterking van strategische sectoren in Suriname. Tijdens een persconferentie op dinsdag maakte Simons bekend dat de gesprekken met Brazilië al geruime tijd inhoudelijk zijn voorbereid door verschillende ministers en hun Braziliaanse counterparts. Ontslagverzoek tegen SBB-directeur Ravenberg ingetrokken. Minister Stanley Suropowiro van Grondbeleid en Bosbeheer heeft het ontslagverzoek tegen Ruben Ravenberg, algemeen directeur van Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, ingetrokken. Dat heeft Ravenberg bevestigd tegenover ABC nadat hij daarover dinsdagmorgen telefonisch werd geïnformeerd door de ontslagcommissie. Suropowiro had Ravenberg eerder voorgedragen voor ontslag, waarna de algemeen directeur door de ontslagcommissie werd gehoord. Volgens Ravenberg is het verzoek per geschreven van 21 mei 2026 officieel door de minister ingetrokken. De SBB-directeur gaf afgelopen vrijdag in een reactie aan ABC aan bereid te zijn functie neer te leggen, mits een eventuele beëindiging van zijn dienstverband plaatsvindt volgens de geldende wet en regelgeving. Sevilla's en Zeil bundelen krachten voor versterking visserij en havensector. De Centrale voor Vissershavens in Suriname en Suriname American Industry hebben een samenwerkingsovereenkomst ondertekend. De ondertekening vond afgelopen vrijdag plaats tijdens een werkbezoek aan minister Mike Noorsalim van Landbouw, Veeteelt en Visserij aan CIVIHS. Volgens het ministerie van LVV markeert de overeenkomst een nieuw hoofdstuk binnen de Surinaams visserij- en havensector. De samenwerking is gericht op het versterken van de bedrijfsvoering, het waarborgen van de continuïteit van de ondernemingen en het vastleggen van duidelijke afspraken tussen de betrokken partijen. Minister Monorat zegt snelle beëdiging van Rangers toe na overleg met ACT Guyanas. Minister Harish Monorat van Justitie en Politie heeft maandag een delegatie van het Amazone Conservation Team Guyanas ontvangen op het ministerie. De delegatie stond onder leiding van directeur Minu Parahu en werd vergezeld door Research en Monitoring Coördinator Mercedes Harjo Prajitno. Tijdens het overleg stond onder meer de beëdiging centraal van de groep rangers die ongeveer een jaar geleden de opleiding tot buitengewoon agent van politie heeft afgerond, maar nog altijd wacht op de formele afronding van het traject. Volgens ACT zijn in totaal rangers getraind in 7 inheemse dorpen en 10 Matawai-dorpen. Daarnaast zijn in Brownsweg 20 rangers opgeleid onder begeleiding van Stina Su.